Het beleid van de regering wordt verder ondersteund door de Nationale Assemblée. Hiervoor is er gisteren een motie aangenomen met 28 stemmen voor en 12 stemmen tegen. VHP-parlementariër Cheryl Dijksteel zei namens de indieners van de notie dat de inspanningen van de regering in de afgelopen periode duidelijk zijn. De situatie is volgens haar nog nijpend, maar de voordelen zijn zichtbaar en daarnaast is er ook vooruitgang. We vragen voor het voortzetten van de nodige capaciteitsversterking, met name bij het garanderen van de veiligheid in ons geliefd Suriname. De toegang tot kwalitatief onderwijs landelijk te garanderen. De toegang tot gezondheidszorg landelijk te verbeteren, waarbij kwalitatieve goede zorg en medicamentenvoorziening beschikbaar is. Om de uitvoering van het sociaal beleid, het heethangijzer, voorzitter, via u, het sociaal programma. Regering, wij eisen van u dat het sociaal programma scherper, dieper wordt uitgevoerd. Dat het de mensen die dat het hardst nodig hebben, dat het hen bereikt. De NDP-fractie heeft tegen deze motie gestemd. NDP-parlementariër Melvin Bouva zegt dat deze motie voorbij gaat aan de realiteit van de samenleving. Er komt geen enkele regering om het fout te doen. Er komt geen enkele regering om te zeggen, ik verarm het volk. Er komt geen enkele regering om te zeggen, ik zorg ervoor dat de minimale basale voorzieningen niet worden gegeven aan de samenleving. Een regering komt om goed te doen. Maar wat we hebben gezien, misschien niet bewust, misschien niet onbewust, onkunde van een coalitievoorzitter. Onkunde die precies het tegenovergestelde zegt van allerlei slijmbewoordingen hier in de motie. Ik roep de coalitie op, voorzitter. Echt oprecht om dichter bij de realiteit van de samenleving te komen. President, regering, u doet een aantal zaken en u bent bezig met de vakbonden, u bent bezig met woningbouw, u hebt allerlei toezeggingen. De tijd van verkiezingen allerlei verwijten, maar ook de tijd van beloftes is voorbij. U hebt een jaar, werkt u voor die samenleving. De BEP en NPS-fractie hebben zich onthouden van stemmen bij deze motie. Met het aannemen van deze motie zijn de algemene politieke beschouwingen in DNA afgesloten.